Op de natuurmerk in Boetenpast organiseerde Mulder Agro een bijzondere activiteit voor jong en oud. Een band die kan hier van klei ze ballen draaien en in die klei er zitten bacteriën, goede bacteriën zeg maar. En we laten ze nou droogje. En dan lossen die ballen staren gewoon op in het water zeg maar. Dus dan komt er iedere keer een beetje biologie komt er vrij. En vooral de melkzuurbacteriën, dat zijn zeg maar de vriendelijke bacteriën, daar was net ziek van. In Japan is het een heel event, hier en daar mudball days nemen ze dat. Dan gooien ze mijn band in contact brengen eigenlijk. Ik ga nou echt een beetje ja, smarrig handjes zeggen, maar ik denk, dit is helemaal goed. En wat doet een band, dat is zo leuk, van 2 jaar, dat is bij jonger. Wat doet hij? Een beetje modder in de grond, in de moeder steken. He? Puur instinctief. Die eent het eigenlijk goede microbiologie en dat komt er in zijn bukje, of haar bukje. En het zorgt van meer weerstand. Wat dus je? En boot draaien. Hoe viel dat dan? Een beetje gek. Een beetje vies. Als de ballen klaar binnen om in het water smeten te worden, zullen ze stadig gewoon het water zuiveren op een natuurlijke wijze. Dat willen we graag, waar met squalband of misschien band voor scouting. Dat wordt een apart evenement, zeg maar. Dus we zitten nu in de productie, maar we gooien, want je maar droogje. Dus ze hebben best wel een paar weken tijd nodig om te droogjen. En dan probeer je een event met band te regelen.